Geert Wilders noemde de Tweede Kamer een nep-parlement. Deze Kamer, dit nep-parlement. Want dat is het, een nep-parlement. Meteen ontstond er chaos en verwarring bij de andere partijen. Als deze bewering waar zal zijn, dan zijn we gewoon een bananenrepubliek, een dictatuur. Ik bespreek de democratie en geef antwoord op de vraag: hebben we in Nederland een nep-parlement? Veel mensen hebben een verkeerd beeld van het begrip democratie. Ze denken dat alles democratisch moet zijn. Bij mij thuis ben ik de baas. Je zou kunnen zeggen dat er geen democratie heerst en dat ik een dictator ben. Maar dat slaat natuurlijk helemaal nergens op. Privégezag en privébezit hebben niks te maken met democratie. Stel dat ik een politieke partij ga oprichten. Dan ben ik degene die bepaalt welke mensen mogen meedoen, welke activiteiten we gaan verrichten en welke politieke punten er op de agenda komen. Betekent het dan dat ik een dictator ben? Nee, natuurlijk niet. Ik heb immers geen politieke macht. Het is daarom heel erg dom om te zeggen dat Wilders en zijn PVV niet democratisch zijn. Nederland heeft geen democratie. We hebben een parlementaire democratie. Dat betekent dat de volksvertegenwoordigers in het parlement democratisch gekozen zijn. Je mag stemmen, maar voor de rest heb je helemaal niks meer te zeggen. Om te voorkomen dat we precies hetzelfde doen als een dictator, kennen we in een parlementaire democratie een aantal waarborgen. Zo kan de oppositie de regering controleren. Dat doen ze door middel van het debat. In het debat is het de bedoeling dat ze de regering ter verantwoording roepen, informatie opvragen en argumenten geven waarom bepaald beleid niet deugt. Hebben ze goede argumenten, dan hoort het kabinet voor reden vatbaar te zijn en daar iets mee te doen. Maar we zien de laatste jaren steeds vaker dat het kabinet naar zo'n debat toekomt met de mentaliteit van: wij zijn de baas en we doen toch wel wat we willen, wat jullie ook zeggen. En zo komt het voor dat ze tientallen debatten voeren waarbij de uitkomst van tevoren al vaststaat en het debat eigenlijk geen zin meer heeft. De regering weigert steeds vaker om zich ter verantwoording te laten roepen. Toen de PVV in zijn Kamervragen de vraag stelde of ze zelf ook vluchtelingen in huis namen, toen zei Dijkhoff dat hij geen verantwoording schuldig was. Ja, dat is hij juist wel. De regering moet verantwoording afleggen aan de oppositie. Die moet verantwoording afleggen als er Kamervragen worden gesteld. Dan kan je niet zeggen dat je daar gewoon niet op wilt antwoorden. De Kamer onjuist of onvolledig informeren is een politieke doodzonde. Toch komt dat steeds vaker voor en elke keer als er een debat wordt gevoerd, dan worden er weer smoesjes aangevoerd. Urenlange debatten waarin alleen maar langs elkaar heen wordt gepraat en uiteindelijk komt er geen enkele oplossing. De volgende keer doen ze precies hetzelfde. Alle volksvertegenwoordigers zijn democratisch gekozen, dus ook Wilders, wat je ook van hem vindt. Wilders heeft dus evenveel recht als ieder ander in de Kamer om zijn bezwaren, standpunten en Kamervragen naar voren te brengen. Maar wat we zien is dat Wilders op alle fronten wordt tegengewerkt. Naar hem wordt niet geluisterd, hij wordt genegeerd. Als hij een voorstel indient, dan gaan de andere partijen daar per definitie niet in mee, omdat hij Wilders is. Ze gaan niet in op de inhoud, maar ze voeren een cordon sanitair op de persoon, op de man. Een wet moet door de Eerste en Tweede Kamer voordat het kan worden aangenomen. Is er in een van beide kamers geen meerderheid, dan gaat het feest niet door. Het kabinet heeft echter laten zien dat ze lak hebben aan de democratie. Een wetvoorstel omtrent de vrije artsenkeuze werd verworpen door de Eerste Kamer. In plaats dat het kabinet dat gewoon accepteert, zo werkt dat nu eenmaal in een democratie, gingen ze twee andere methodes gebruiken. Ten eerste gingen ze de leden van de Eerste Kamer intimideren. Ten tweede zeiden ze dat als de leden van de Eerste Kamer niet voor gingen stemmen, ze het beleid toch wel gaan uitvoeren, maar dan via een algemene maatregel van bestuur. Regeren per decreet dus. En dat is bij uitstek een instrument van dictators. Maakt de regering onrechtvaardige en niet te handhaven wetten, dan kan een onafhankelijke rechter die wet terzijde stellen in individuele zaken. Maar de rechter is helemaal niet onafhankelijk. Rechters worden gefinancierd door de regering en de regering bepaalt ook wie er toegang krijgen tot de opleiding om rechter te kunnen worden. Het is een publiek geheim dat PVV'ers en andere mensen die een onwelgevallige mening hebben in Nederland geen rechter kunnen worden. Ze krijgen simpelweg gewoon de kans niet. Beslissingen staan van tevoren vast. Debatten zijn voor de show. Het kabinet weigert vaak om verantwoordelijkheid af te leggen. De Kamer wordt onvolledig of helemaal niet geïnformeerd. Er is een cordon sanitair ingesteld voor onwelgevallige Kamerleden. Er is sprake van fraude, corruptie en stelselmatig falen. Er wordt geregeerd per decreet. Er is geen onafhankelijke rechter. Ja, Nederland heeft een nep-parlement.